We zijn hier in het zwembad van Aardenburg. Het is een bijzonder jaar voor het zwembad. Kunt u daar iets over vertellen? Ja, het zwembad bestond dit jaar 65 jaar. Het is in 1951 gebouwd en opgeleverd. Dus dit jaar was het 65 jaar. We hebben in juli gevierd met een evenement eigenlijk speciaal voor de kinderen met extra attracties. En ja, op die manier hebben we aandacht geschonken een beetje aan ons 65-jarige bestaan. En hoe is het jaar verlopen voor jullie? Het begon met een hele slechte juni-maand. Dat werd gevolgd door een matige juli-maand. Maar augustus is eigenlijk wel een hele goede maand geweest. En per saldo hebben we toch een goed seizoen gedraaid. Wat is de betekenis van het zwembad voor de gemeente Sluis? Het is sowieso het enige buitenbad dat de gemeente Sluis nog heeft. Je merkt ook bij de mooie dagen dat het ook gewoon voorziet in een behoefte. Als je ziet hoeveel mensen op een mooie zomerse dag komen, dan merk je gewoon dat er gewoon behoefte is aan een buitenbad, aan verkoeling zoeken in een buitenbad. En dat voor een gemeente dat een strand en een zee niet alleen voldoende is, maar dat je dus ook een andere soort attractie in de vorm van een buitenbad nodig hebt. En wat gaat er vandaag gebeuren? Vandaag is de laatste dag. Ja, wij sluiten het zwembad altijd af met hondenzwemmen. Het laatste uur dat we open zijn, dan zijn ook de honden toegankelijk. Daar zijn we een jaar of 6 geleden mee begonnen. Toen was het eerste jaar met een hond of 10, maar het laatste jaar komen er toch altijd 50, 60 honden op af.